niet meer zo pieken. Maar dat is toch wel leuk, joh. Dat is juist spannend, joh. Heb je alles? Dat moet je een kind te pakken krijgen. Ach, laat toch doen, dat komt toch niet meer. Voelt erin, kom. Ga dan. Zo, waar zullen we eens beginnen? Zo, waar zullen we eens beginnen? Hoorden jullie dat? Dat is vast niks. Dat is Kim. Nou, ik zie niks. Jongens, wat is dit? Tegen de muur! Tegen de muur, zeg! Wat een sukkel. Wat kom jij hier doen? Ja, dat weet jij best wel. Het was een ongeluk. Hiermee breng je je vrouw niet meer terug. Ja, wel als jij eens een keer een fatsoenlijke diagnose had gesteld. Ach man, ga er vandoor, anders bel ik de politie. Jongen, jij hoort hier niet van. Dit is nog niet klaar. Wegwezen, mijn tuin uit. Hé meisje, wat ben je aan het doen? Ik ben bezig met school. Ah, kijk, zo zie ik het graag van mijn meisje. Wat is dat voor iets?
Blijf weg. Oké.